Zaterdagavond 7 maart 2020. De Oud-Prins hebben het traditionele kienavond weer op het programma staan. En voor degenen die het nog niet weten, het thema is de jungle. Dames en heren, allemaal hartelijk welkom hier op deze kienavond. Het is weer wie andere jaren kienen, maar ook vandaag weer heel anders wie anders. We hebben vandaag ons best gedaan om toch een beetje jungle-achtige sferen te creëren in Spalbeek. Iedereen hartelijk welkom, ook de lui Boetendorps, allemaal welkom. We gaan er weer een schoon over te maken, we gaan er weer kienen. Ja, we gaan veel dat we dat doen, ook traditioneel. De lui moet even allemaal goed staan. Als ik nog wel niet in de teksten, dus ik ken genoeg hoe je dat de rest van de avond gaat, maar goed. Allemaal even in de bijen komen ze even allemaal staan, want traditioneel gezien gaan we natuurlijk zo de avond als vandaag, Jan, beginnen met het Spalbeekse volkslied. Een echte Oud-Prins is zo gek, de kinste direct. Een echte Oud-Prins is zo gek, we zingen aan een stuk. Een echte Oud-Prins is zo gek, we trekt van op naar haar. Van links naar rechts, van rechts naar links, met een stuk en zien we graag. Van links naar rechts, van rechts naar links, met een stuk en zien we graag. Dan de bingo, wie werkt dat? Elk blaadje, 1, 2, 3, 4, 5, 6 vakken. 6 vakken op elk blaadje. En de eerste ronde die we spelen is het horizontale lienke. Iedere keer in welk vak dan ook. Dus 1 lienke, horizontaal, in welk vak dan ook. De tweede ronde, en nu moet je goed gaan opletten, want dan gaat het altijd fout. In de tweede ronde moet je 2 riekes hebben, maar in 1 vak. Let op wat ik zeg, want ik laat nog ook al over. 2 riekes in 1 vak en dan mag ze op bingo open. En de laatste, dat mag duidelijk zijn dat ze in 3 riekes of 1 gans vlak, moeten ze dan weggekruid hebben die nummers. Dus dan gaan we beginnen. 1 rieke. 1 rieke, eerste nummer. 72. 72. Gewoon rustig beginnen, voor de eerste keer, we gaan heel rustig beginnen. 18. 18. 63. 63. Voor 1 rieke. 76. 76. 28. 28. 20. 20. 22. 22. Dat is bijna een koers gesprek. Even kijken. 59. 43. Hoe was dat achter? Ah, Truus. Achterin, Truus. Steve, hoor eens even om een even. Ja, die kan al. Volle kaart. 3 riekes, 1 vak, handsvol. 45. Nummer 45. Dus even kijken wat hebben we dan. Dan gaan we naar 69. Nummer 69. 54. 54. Valse kiel, ik ben er beetje zo op het vleugelen. Nummer 70. Nummer 70. We komen op 48. 48. Je weet het, 2 riekes in 1 vak. 28. 28. Het volgende nummer is 44 plus 40. 44 plus 40. Normaal gesproken zouden we dat nergens anders over dat doen, maar we weten dat Spalbeek een heel intelligent dorp is. En daarvoor zijn we dit jaar overgestapt op deze methode. En ik hoop dat we niet teleurgesteld werden natuurlijk. Jan, dat is geweldig vertrouwen in de lui, dat is altijd te waarderen. We gaan over naar de volgende nummers en dat wordt 48 min 11.
48 min 11. Het volgende nummer. Is goed, Stien. Ja. 11 plus 20. 11 plus 20. Alle calculators zien op teltjes lagen ondertussen hoop ik. Het volgende nummer is 99 min 90. 99 min 90. Christus doet de boekjes. Ja, maar ik heb dat over nog liggen tellen, Jan. Dat wil ze graag willen weten. 100 min 25. 100 min 25. 6 keer 11. 6 keer 11. Moet je ook weer een beetje koprekenen. 52 gedeeld door 2. 52 gedeeld door 2. Dan hebben we het nummer 11 plus 27. 11 plus 27. Weer 56 min 2. 56 min 2. Maar goed. Zie je het goed? Jos, is dat, wat wij ze nou doen, Jos? Alles in controle? Ja, Jos. Oh, dat kan wel goed. We hebben nog wel een keer een extra verhaal. Dat we prinsen en ja, we weten daar. Ja, maar Jos hebben kennen wat organisatie is. Ja, dat kan goed. Veel van toes is met het wedden. Ja, goed. Ja, weet je wel, nee. Ik word denk van Oké, we zetten even te kiezen en even gaan horen. Hoppa, volgende nummer. 42. Nummer 2. Nummer 2. Nummer 71. 71. Dit wordt geen rekensom. 28. 28. 14. 14. Wie verstopt zich in de olifant in de jungle? Ja. Je weet weten, die gewoon niet. Levenswetten. Ja. Hij schildert de klote rood en gaat in de keesjeboom. Ja, dood hoor. Ik heb die moppen omgedraaid en dood ook komt een giraffe uit. Denk ik, ja goed, alle gekken op een rieken en alle gekken op een rieken. Ja, ze willen even de die. Ja, dat is er nog. Kom op, we beginnen. Jullie willen. 30. 18. 40. 9. 14. 74. 3. 10. 72. 73. 5. 53. Vrij Riekena. 53. Kom. 67. Kom op. 67. Pak op. 22. Vrij Rieken. 2. 89. 6. 80. 50. 76. 54. 44. 54. 78. Ja, opdekking is goed. Ik zou zeggen, kom even naar voren. Nog een kilometers of... Nou, voor mij al dus ik zou zeggen, kom even naar voren. Scheuren. Ja, waarover wel de foto's gemaakt werden. Een schitterende junglehoek. Dan gaan we beginnen nummer 74. Hoppa, 32. 46. Nummer 2. 82. 56. 79. Oh, stop. Wat moet ik hier? Ja, dat is goed. Kom er wel, 100 meter, maak een foto. De ladies dress. Oei, helemaal in de jungle sferen. Dus niet te geloven. 69. 62. 11. 28. Ja. Ja, dat was 10 hopen. Ja, 10 hopen dan niet. Ja, maar dat doe ik sterk niet. Dat is waar gewoon kom even naar boven, jong. Dan ga ik de attributen even halen. Het is dat argenzandkreet willen van de geur. We gaan over aan, wacht, let op. De kumper. Ja, zet hem met de veur.
Geweldig. We mogen een groot applaus voor onze prins Diego. En natuurlijk, voor de gek gehouden hebben, het sportief hier is, hebben we dat zo opgepakt. De 80 wordt natuurlijk wel goed, Jan. Dat is een prijs, ja, de jongen. We hebben toch een beetje kennen doen wat eigenlijk een paar maanden geleden gedaan. Ja. Ja, kijk eens gewoon, kom maar terug. Wat nog een keer? Ja, daar. 88 is hoor. Manuela 52. Manuela, de troostprijs. Nou, wat kun je er allemaal niet doen met de banaan, zou ik zeggen. We beginnen met 46. 46. Midden op zo'n grond. 43. 43. Volle kaart voor de stofzuiger. 84. En de poesie al. Ja. En de markt heeft op alle geluk. Zie je stofzuiger erbij. Ik vind het wel heel leuk dat een vrouw die stofzuiger heeft. Ja, dat is Ja, toch. de man zullen we. Jullie die vorig jaar die horen weten, nooit wat gaat gebeuren. Ik zie er al, kijk eens oren gestolen of je er een nummertje op staan. Even opstaan in de been, al die spanning moet roen. Die spanning moet roen, ook dat stoel even kijken of toch het zit. Ja, toen hebben ze Ja. gestolen, zo zeggen. De notaris is sterk en het allemaal getrokken. Dan zien nummers die hebben prijs, maar herkent ze natuurlijk, dan zien ook prijs of luidjes die geen prijs hebben. Hè. Dus niet te gauw juichen. Ja, het is wel anders, dus niet iedereen heeft prijs. En die gaan ze doen langzaam oproepen. Nummer 411. Ja! Kijk, dit zijn de prijzen. Daar kunnen ze weer met. Jongens, die prijzen gewoon uit de moe, hè. Kom ze nog, hè, jong. Ja, dat is de laatste. En dan zeg ik dat. Dit is die geweldige glazen. Zo, dat is collectors item, jong. Pascal, die jongen, goed de kelder gehaald. Pindakaas. De bananen die komen goed terecht. Jan, het is een dik jongens, onze president, om het slotwoordje tot onze nu te richten. Dames en heren, allemaal en jongens en meisjes natuurlijk, allemaal bedankt voor uw komst hier naartoe. Ik wil iedereen bedanken, de Geer wordt gecompenseerd, onze sponsors, Oud-Prinsen, toneelvereniging, mooi natuurlijk niet vergeten. Het wordt weer een super avond. Tot de volgende keer, bij de Oud-Prinsen besproken.